Hey guys, this time on this video we're just going to play 3008, but there's a catch. Me and my viewer are going to reveal our real say the words. Dit is my taal wat ek nou praat. Afrikaans in die Afrikaans. Yeah, we actually speak Afrikaans. So in this video we're just going to speak Afrikaans. That's the catch. So yeah, van Afrikaans praat. Ja. Damn. Het voelt een beetje weird om Afrikaans te praten op flippen op Kan jy YouTube. fluit? Maar Nee, zij... man. Hopefully my Damn! Wacht even, wacht. Ik wil even voor iets. bra. Dat is leuk iets voor, dat is iets voor. Soos? Dat je aan een video blijft play, hoor. These guys. Hoor, dat is van het hoor. Sy die kyk agter jou in die gate. Ja, wacht even. Het geluncht. Chop. Oké, laat ik even mijn staand opzetten. Hey! Kijk, wie is achter? Dat is de bewijs. Blij op je base. Gaan op je base. Was je? Wat was je? Yo! Hi! Hi, bro. Kom eens gaan in die base. Kom eens gaan in die base. Zo.
Hallo. Kom niet weer in. Kom eens aan die in. Nee. Maar ik was het lief. Wat? Dat is sluit. Dat is even sluit. Dat is even sluit. Ja. Wat moet je mee doen? Ik vergeet je wat fall damage. Wat doe ik? Ik heb die game baie lang teruggespeeld. Oh, Nee, wat? my. Wat? My body is full of. Maak seker ek kom nie in jou af. I'll go myself to the hospital. My dick will crack. Oh my god. Excuse me, the store is now closed. Please Excuse me, the store is now closed. Please exit. exit the building. Dit is nog wel goed hoor. Wat? Wees er zit nog wel goed hoor. Ai! Wanneer je flight back. Dan heb je like. Yo. Yo, je moet niet doen. Ja, ik doe het. Kom in. Deur die sliding door, Mak. Kom deur by die sliding door. Fly. Jy moet vinnig. Hier mense cam. Kom aan, ek sien jou. Maar het lijkt alsof ik een kleine NPC achterval. Kom bro, jy beter inslide. Hy kan nie deurkom nie. Oor. Ah, het is zo epic. Store is now closed. Please Nou, exit the die building. I'm telling you can't come through. I'm telling you can't come through. Bro, jy moet vir die kleinste FTC van die verhaal. Why wil jy so groot woord gebruik? Bro, put that thing back. Wat is de interest van die stairs? Is je dol? Ja, wel. Bro, als je mij nou heel laat volgen, dan heb je ook een klapper achter je. We gaan niet doen, jy bly nie speel. You son of a bitch. Oké, jump terug. Wat jy? Dit gaan hier so eindig. Die video. As jy hierdie video stupid video gelike het, like en subscribe. As jy hierdie stupid video gelike het. Maar ja, die video was baie stupid. Dat is geëindig dat dit my neefie wat payback